Oh, wij zijn Asbest, je favoriete fucking band. En wij maken rock and roll muziek, of niet, Brent? Ja. Een signaal, oh yeah. Hey, tuurlijk is er al diep wel wat, maar daarvoor moet ik eerst nog zaten. Kom jongens! Hoe heet dat nummer überhaupt eigenlijk? Radar met één signaal. Nou Jannes, het gaat over als jij een kroeg binnengaat of zo, of wat dan ook. En je ziet dan echt dan denk je zo, dat is echt een mooie leuke vrouw. Ja, dan gaat je raden dus op één signaal. En daar gaat het dus over. Ja, dus het gaat over een vrouw.